Shit, easy. Wordt nog easy. Oh, dat heb ik een keer in het echt gedaan. Dit is niet te doen. Dit is Heb je dit in wipeout. het echt gedaan? Dit is Ik heb dit in het wipeout. echt gedaan, ja. Op een Oh, ja. zelffeest. Niet Oh, dat kan ik te wel. doen. Dat is goed. We gaan het samen doen. Oh. In het echt is het vast moeilijker, ja. In het echt Ja, is dat dit denk ik. niet Hoop ik te wel, doen. ja. Serieus. Ik zal niet eens proberen. Nee. Zeker niet voor de lol. Ik bedoel, Nee. als je er geld voor krijgt of zo. Oké, je moet jezelf vasthouden, anders knik je eraf. Oké. Nee, maar dit was echt, in het echt was dit niet te fucking doen. Nee? Doe niet zo sarcastisch. Voor jou misschien. Nee, ik bedoel gewoon het feit dat je het gewoon 10 keer zegt. Zo van... Dat doe ik. Dat is mijn ding. Ja, laat me. Oh ja, en dingen schreeuwen, hè. Ik vond het best makkelijk. Ja, zorg voor een Ja, ik safe zeg gewoon in point. ieder geval. meest fitste persoon. Nee. Ja, Mr. Bean, de meest grootste kluns van al. Ja. David, hè. Wat gebeurt er als we resetten als hij steen erop staat? Als je nou halverwege de brug reset. Ja, dat Ja, bedoel ik. Nee. Nee. We gaan het gewoon. Maakt zo'n spel gewoon. Elke sadistische programmeur. Ik zeg je dit verbieden. Wat moeten we doen? Resetten. Nee. Waarom is er überhaupt een reset knop? Dat was al weg. Niet. Nee. Ja, jij bent ook nog eraf. Oh, Nick, laat ze eventjes zodat ze erop zitten, dan moet dat het resetten. Als ze het gaan zijn, dan moet je Ja, dat dat doen. bedoel ik. Heeft ze nog geen ideeën? Die zijn niet leuk. Knik het hier daar vanaf. Ja, nou moet je ze wel resetten. Ja. Oké. Reset. Deze is van mij. Nee doen, nee doen. Ja. Mag ik aan het even? Wat zijn jullie aan het doen? Hij moet er overheen. Dat is she said. Jullie nemen Mr. Bean mee. Je wilt... Als we nou Oh! Nee! Ik ben helemaal hier achter gespond. Oké, reset hem. Jong, Hoe reset je dat ding? Op die Door- knop nog een drukken. knopje. Hoe zet je dat? Oh, daar zijn ze pas. Oh, dat... Ja, ja. Dat is een bug, hè. Dat is een feature. Nee, dat is niet zo. Een feature, ja. Ja, dat verschil weten ze allebei niet zo goed. Moet je hè. toch met 2 personen doen, of niet? Je helpt me dan. Dat hoeft niet. Je kan het alleen ook doen. Let's go. Wacht, Ik zag het gebeuren. Nee. wacht, laat me los. Laat me los. Ik heb je Ja, niet van. waar. Oké. Oh, ik heb alleen maar reet vast. Wacht. Wow. Oh, wacht. Ik heb hem verkeerd op. Ik heb hem verkeerd vast. Dat is wat je zei. Oké. Oké. Hij reikt dat vorige trouwens, hè, waar we net vandaan kwamen. Hè. Fuck you! Oh, awesome, Dat jongens. is het echt niet te doen. Ja, hij zit. En nu vooral druk. Reset! Ja, doe maar nu. Nee. Heb je een save? Nee. Oké. Ja, met z'n tweeën. Goed zo, Nick. Wacht, ik doe mee. Weet je nou wat Wacht, ik ik doe mee. Wacht, Ik sta klaar om te resetten. als jullie daar wacht, ik zijn. doe mee. Is die goed? Ja, hè? Ja, doe Ja, maar. is goed. Ik heb een Oh, save ja? punt. Doe maar. Ik heb een save punt. Hij gaat al. Nee. Nee, waarom ben je dat? Oh, jullie zijn al daar! Oh, Ja. Oh, nice. hier of wat? Dus is hij als enige gedaan dat hij ons gezet heeft. Ik riep er de hele tijd, ik heb een save punt. Ja, Ja, we luisteren nooit naar jou, Bas. Nee, dat weet ik. klopt. Dat is goed gedaan. Toppie. Sarcastisch. Nee, dat was serieus. Aha. Ik vind dat je het goed hebt gedaan. Oh, dit is wel niet te doen. Echt wel. Eitje. Heb je er een Bas? Echt is dit denk ik niet te doen. Bas, denk aan Venus, die kan het ook.
Hey, kijk eens hier jongens, ik heb hem gewoon in 1 keer gedaan. Fuck jullie. Ja. Ja, dat hoeft niet meer, want wij zijn er al. Ja, nou en. Toch hebben we er 1 keer gedaan. Nou, goed zo. Kom dan hierin. Huh? Ja, jongen, kom toch. Oh, dit is echt niet te doen in de Wauw. Wallah, Allah Akbar. Oh, kut. Een wat tip was voor het? jullie, pak de horizontale balk als je eronder hangt. Oh, dat kan ook. Oh, kan dat ook? Ja, dan ga je af. En nu? Nou, Doe je vast of zo? Of, Hier wat ik hier nou... Bam, bitch. moeten we die deur ook tillen of zo? Volgens mij wel. Kruipen, Nick. Kruipen. Kruipen. Wat? Hoe Bekruipen? kruip je? Oh, wacht, hier. Zo, fuck de rest. Ja, de rest ziet eruit. Oh, wat zijn jullie aan het doen met die dingen? Hier, daar Ja, kom. Zo. Daar kom. Oh. Ja, Kijk, deze deur Daar kom. Daar kom. Ja, wacht. Shut up. Rick, shut Ja, up. dankjewel. Het is Ja, zwaar. dankjewel. Shut up. Jo. Rick, Ja, shut up. Shut up. Hier moet Altijd je hetzelfde echt hebben meerdere wachten. personen voor hebben. hoe kun je er bukken? hoe kun je Laat dat? hem maar los. Lekker bukken! Schiet eens op, Rick. Oh nee. Ja, Ah. Limbo. Ik heb hem redelijk gehad. Je kunt er gewoon onderdoor limboen. Ja, doe het dan! Laat hem eens los nu, Snap. Bas, ga, je staat in de weg. Ik kan niks doen! Ah, zo. Oh, reset. Oh, oké. We zijn er al lang, dat is wel echt verbazend hè. Oh, fantastisch. die Weet je wat dit gelukt is man? Oh, oh. Holy shit. Oh, Buffy is er gewoon. Groepsknuffel. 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 Yay. even allemaal nog wachten hier. Nee, Oh, niks. dat valt. Waarom voel ik nou weer de Ja. in dit spel? Jullie Ja, moeten allemaal en- seks te hebben. Dat vind ik echt Doe mee dan. Oh, dit Deze is hard, We jongens. moeten hier hard zijn. Jezus al. Ja. Hallo. Hey, Sinterkerstman. Iets met vleeshoop en hart en... Wat ben jij? Nou, we kunnen nu eindelijk aan die... Nee, kut penguin. Help. Nee, wacht nu Sorry. even. Sorry. Ik kan jullie helpen. Ja, is dit helpen? Nee. Oh. Hey, ik hang nog aan het platform. Is die gewoon op magische wijze aan de overkant gedaan? Ik hang hier nog aan het platform. Maar hangen. Ik hang nog aan mijn nek. Sorry. Ik hoor het niet. Oh. Oh, dit is En een Bas, ben je er al? Ja, zeker. Oh, Volgens kut. mij wordt dit spel ook alleen maar moeilijker met meer man. Ja. Ja, vooral als mensen die de hele tijd zo weten. Ja, je hoeft maar één zo'n etter ertussen te hebben en dan Ja, spel verknald. ja, wie zou dat toch zijn? Ja. Jij? Ik probeer eigenlijk gewoon zo ver als mogelijk voor jullie af te blijven. Dat is het beste. Heb je nou een pistool in je broek? Ja, al de hele tijd. Ik zag toch even knapper in zijn pants. Jong. Oh, Oh, even. vat me nu eens op, jong. Ik ben al over de helft. Het hoofd van die kerstman. Hey, die kerstman heeft een naam, hè. Kerstman. Sinter. Ik heb er even een screenshot van gemaakt. Het is best wel grappig. Als jij nou even gaat swingen, Ruud. Met Dat wie, gaat niet, Ja, dat maar je dat zit is er wel binnen bij weg. met wie moet ik swingen? Oh, come on. Wacht even. Die. Oh joh. Ja, goed zo. Ja,
Het wordt toch niet makkelijk? Oh, jullie zijn goed bezig, zie ik. Oh, fuck. Oh, lekkere penguinaas. Oh, fuck penguin. Ben je nu eindelijk zover, Ruud? Hey mensen, het was gezellig hoor, ja. Nou, Oh. vol op die noten, gek. Hé, laat me hand los. Fucking Mr. Bean, laat me hand los. Laat hem er weg, man. Ja, dat is lekker. Het is alleen een leuk om naar jullie te kijken. Zo. Ja, ik zie het. Hij staat hier gewoon mee te doen. Doei, ik laat jullie wel hier aan de gang. Oh. Auw. Ja, jongens, ik laat me vallen. Ja, laat ons ook altijd vallen. Ach, fuck jou. Wacht, ik kan nu Lekker hier... sekspenguin. De meest seksueel gefrustreerde penguin ooit. Het zit hier gewoon te repen op de platform. Wat is dit? Ja, wacht. Ja, je bent er, je bent er, je bent er, je bent er! Ja! Ja! Nee, fuck you, ik ga door. Ik kom. Ik ben er echt gewoon bijna. Ik kom. Dat heb ik ook wel eens enthousiaster gezegd. Ik vind wel dat je mag helpen. Kom, laat los dan, Bas. Ik heb los. Ik heb los. Ik woon in Nederland, weet je. Die kind, ik heb echt gewoon mijn hoofd. Sprong je op mijn hoofd? Sebas. Waarom ben ik omgedraaid? Waarom ben ik een zoutzak? Ja, draai je eens om en haal het mee. Ik kan ik niet. Wacht. Ja! Wacht, fuck. Oh, zo, ik ben kapot, goeiedag. Is er Heb al je wat ook, jammer? kramp heb je nog kramp in je rechterhand van dat optrekken? Wat? Goed. Ik weet Ja. het nou aan jou. Of, Zeg eens. What the fuck moeten we hier doen dan? Ik probeer te cheaten eigenlijk, eerlijk gezegd. Oh jong, kijk hem er gewoon. Als een held. ja, ik weet niet hoe je dat doet, Bas, maar het is best knap. Ik ben er bijna. Ik zie het. Ruud, help! Ruud, help! Ja, dat trekken we naar beneden zeker. Ja, ik ben er! Oh, wacht. Daar gaat hij. Help! Yay! Wow. Hij gaat naar de overkant. Ik heb gecheat. Jongens, we krijgen een save point. Wil je nu doorgaan of moet ik een save point pakken? Wacht. Hoezo, je hebt gecheat? Ja, kijk maar. Ja, hij is... Ben je er bovenop geklommen? Bas, Ja. Bas, ga nu maar. Ga nu maar. Oké. Ga nu maar. Sebas, kom, dan help ik. Ja, ik probeer Oh, het. ja. Ja, dankjewel. Hup. En nu mag de rest voorgaan. Dus kijk hoe het hier aan toe gaat met de Oh, wielen. goed zo. Ik zal dit wel even voor je doen. Hoe moet dit werken, jongens? Af de zijkant dan. Nee, zelfs net. Even niet. Laat me rust. Nee! Rick, tyfus op! Ik Kom help. Sebas, gaan we ook. Fuck you! Jongens! Plonk, plonk. Ik kan hem in één keer. Hup. Nick, Ja, hoe kunnen mensen met je werken? niet. Ja, dat wil ik net zeggen. Moeten we nog achterkomen of dat Ga maar zo voor, is. ga maar voor. Hij heeft hem ook gewoon serieus, je had hem vast hè. Wat? Nee, je had die andere waterstaaf. Godverdomme. Zien we toch? Je hebt hem. Wat is? Hij is... Ja, je hebt gewoon fucking gecheat, je zwijnenpriester. Help dan. Sorry. Jongen. Boah, Hij- kunnen we hier wat krijgen zeg maar, van het point? Nee, ik heb de volgende. Oh, wat is dit? Een snake on a plane. Oh. Hier krijgen.
What the f... Oh, dat is dit ding. Oh, dat is dit ding, zegt hij, vol overtuiging. Ja, ik heb net redelijk hetzelfde gedaan. Hoe de fuck werkt dit? Lastig zo te zien. What the fuck? What the fuck is dit? Even kijken. Mijn poppetje wil gewoon niks meer vastpakken, hè? Nee, dat heb ik ook vaker inderdaad. Of ik heb gewoon een verkeerde muisknop de hele tijd die ik vast heb. Zijn je handen te glibberig. Ja. Ah. Sorry, ik was even op aan het staan. Ik weet gewoon, hè, dat als ik straks opsta, Ja. dat ik probeer links en rechts dingen in te klikken om iets vast te pakken. Ja. Dan pak ik gewoon een glas water en dan vlom, gooi ik het zo. Oh, verkeerde knop. Verkeerde knop. Ja, dat is dan flink naar de knoppen. Oh, de verkeerde vinger. Dit was best nog helemaal niet. Volgens mij was het meteen de safe. Ja, ik ben er al een paar keer geweest, maar ik flikker dan toch van die andere... Ik ben... Ja! Hoppa, zelfmoord! Zelfmoord! Oh, jullie zijn allemaal zo zwak, hè, meteen zelfmoord plegen. Ik was er sowieso bijna. Ik vond het goed geweest, wat dikke wel 3 bier dag. Kijk, ze nu plots helemaal naar het makkelijkste stuk, hè. Allemaal als eerste. Niet hierdoor, niet hierdoor. Niet hierdoor, laat ze hem lekker zelf kutten. Nog niet door, Nee, want niet door het ik- eindpunt, niet door het eindpunt. Niet door het eindpunt, wacht even. Laat ze Goed, hè. Was Die Rick, exit wacht, is een laten we Rick ook rustig hierin komen. Kom, gooi me in de waterput. Wee! Wat is diep. Oh no. Kom Rick. Oh! De twee die we erin willen keeperen. Ik val gewoon meteen erin. Ah, kut, ik was gewoon vervallen. Daar is hij toch, opnieuw, ga terug. Ja, ik zie het. Ja, terug. Hup. Goed, en door. Dat was hem. Wee.